Tutti. No, temi, tieni, morta in What the fuck? Denk je bakje die gewoon op je wees bent dan? Maar kita pergi ke semua. Die gewoon op je wees bent uiteraard. What the fuck? Oké, nou misal untuk minum ke orderan. Tutti. No, temi, tieni, morta in What the fuck? Denk je bakje die gewoon op je wees bent dan? Maar kita pergi ke semua.
Die gewoon PWS bent uiteraard. What the fuck? Oké, nou, misal untuk minno ke worden.